Oké, praat met de camera, ja. Dat is ook iets. Hey julle, mijn naam is Jan van der Pol en vandaag schiet ons die muziekvideo van Moors met mij. Bam, cool. Okay. You ready? Action! Okay. Zal ik eens even beginnen en dan zal ik voor dit. Daai deel gaan ons nou. Okay, nog net een keer dan is het klaar. Channel all bad emotions. Gaan op. Net vir jou, hè? Net vir jou. Keer jij verwijst was niet genoeg niet. Aanhoudend op en af is was dit niet genoeg niet. Je stukken verwarmt weer je. Je vangt weer een bak en lost mijn medicijn. In de zin van het weer diezelfde wees niet. In de zin van het weer diezelfde voel niet. In het jen, als je maar niet was. In het jen, al weet ons verbaasd. En ga dan aan het denk aan wie jij was. En ga dan aan het denk aan wat het als was. Ik heb besef dat nooit meer weer diezelfde wees. Ik heb besef dat hij nooit meer diezelfde voelen. Was hij niet één keer in, hè? Was baie.